Marieke van Nek. Marieke van Nek. Hallo. Vertel. Ah, ik heb een vriendin van mij, Judith, opgegeven om een man uit te kleden in uniform. Nou, dat gaat wel even heel kort door de bacht op dit nieuwjaar. Gelukkig nieuwjaar. Want je vriendin, hoe heet je vriendin? Judith. En vertel even, uitkleden in uniform, wat heeft jullie voor gekte? Nou goed, wij zaten in de zomer zaten we op een terras in Maastricht. Na een avondje stappen. En ja, toen kwamen op een gegeven moment allemaal mannen in uniform langs. Politiemannen, brandweermannen. Ja, toen zei Judith, ja, het lijkt me ontzettend sexy om een keer een man in uniform uit te kleden. Ja, dat heb ik onthouden. Is er een man in uniform die uitgekleed wil worden? Oh, die brandweerman, die nog steeds... Brandweerman! Brandweerman! Hoe heet die man? Brandweerman! Robert! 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 Jongens, hoort hij me of hoort hij me nou niet? Robert! Robert! Kom eens deze kant op. Jongens, heb ik contact met hem of heb ik geen contact met hem? Maar weet wat hij gaat doen? Oh, kom maar, kom maar, kom maar. Is Jim Bakker? Jim Bakker! Hey, ja. Daar is gewoon een zwarte Suzuki Swift tegen aangereden. Hup, hij doet het hoor. Hallo. Nou, je gaat, je moet hem gewoon gaan zitten. We gaan gewoon even het zonnetje zetten. We moeten even één stoel even pakken. Is er een stoel, jongens? Oh ja, dan ga jij gewoon zitten. Niks van dan, hij weet van niks. Ga je op die bank zitten. Pas op de pindakaas, ja. Jim Bakker, is die er? Jim! Ja. Oh ja, hallo. We gaan de brandweer in het zonnetje zetten. En dan ga jij hem gewoon uitkleden. Gewoon heel leuk. Sst, daar komt hij. Is die brandweerman al onderweg, jongens? Hallo, brandweerman. Nou. Hi. Hey, nou ja, we zochten, wilde je ontzettend bedanken voor het vooral in de gaten houden van het vuur. Ja, want ja, het is hartstikke goed gegaan. Ga lekker zitten, zou ik zeggen. Speciaal zingen voor jou een liedje. Ja, het is nou, we gaan voor jou een speciaal liedje zingen. En dat is een heel bijzonder nummer. Dat heet Voorbij, want het was de kerstboom. Ook een beetje voorbij. Dit is trouwens Judith. Dag Judith. Hi. Robert, ga maar. Oké. Doe maar rustig, doe maar rustig. Nee, je hebt nog even niet zo vaak. Dat is zo. Vrienden hebben mij zo vaak gezegd. Jij blijft niet lang alleen. Woorden heb ik steeds weer leg. Mag jullie je schoenen uitdoen? Mijn hart behoorde aan geen. Omdat je vrijwillige brandweer bent. Ik had mijn Porsche liefde wel gehad. Je mag schoenen uitdoen. De ware hield niet meer van mij. Ik was verliefd zijn meer dan zat. Toen kwam Judith opeens voorbij. Voorbij. Het rare was, ik had het niet verwacht. Ik vond je leuk, zo voor een keer. Maar toen je wegging in de nacht verlangde ik naar jou en naar veel meer. Oh, ik kende je van lichaam, niet van naam. Ik weet wel wat je bij het afscheid zei. Ga er niet aan wachten bij het raam. Ik kom nog wel eens een keer voorbij. Ja. Voorbij. Auw, mijn borst daar. Voorbij. Voorbij. Oh, voorbij. Dat is voor iemand van
bij onzekerheid. Het zoeken naar de ware, voorbij is het verlangen naar wat jij hebt losgemaakt in mij. Voorbij. Zie je dan, die dagen gingen zo voorbij. Blussen, blussen, blussen. Ik miste je aanwezigheid. Ik heb je stoel even nodig. Jouw geur omringde mij. Kom langs, ik wil je nooit meer kwijt. Voorbij. Voorbij. Wat gaat het kosten? Voorbij. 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 Krijg je niet cadeau? Wachten bij een kerstboom is niet besteed aan mij. Voor beide is het bek op je dit. Of kom je weer een keer voor mij? Beste mensen. Laat jij nou nog even jullie de boom zien waar je bij stond de hele tijd? Ja, nee, ik doe even eerst mijn kleren weer aan. Nou, een ga lekker douchen en dan zien we elkaar zo meteen. Mag ik kleren weer mee? Nee, laat me de kleren hangen, joh. Die verkopen we wel voor goed doel. Nou, het was leuk. Ja, graag gedaan. Applaus, geef onze brandweer zonder best. Nu geef een applaus. Ja.